Alles. Alles begint met een intentie. Het mysterieuze besluit van God om de wereld te scheppen. Volgens de Kabbala schiep God de wereld omdat hij zichzelf wilde leren kennen. Je zou kunnen zeggen dat zonder de schepping God zichzelf niet bewust zou zijn. Materie. Materie is vast, dicht, kneedbaar. Materie is willig en stabiel. Maar het is ook traag. Mijn schilderijen zijn tegelijk traag en vloeiend. Met je denken kom je ver, maar tot een bepaald punt. Er is een punt waarop het gevoel het overneemt. Dat punt is cruciaal. Het is de ingang voor inspiratie. Voor mijn inspiratie. Inspiratie, intentie, creatie. Ik ben gaan schilderen omdat ik mezelf wilde leren kennen. Hoeveel schilderijen moet je maken totdat je elke cel van je lichaam, elk gevoel, elke hartslag in jezelf hebt leren kennen? De wereld weerspiegelt zich in mij. Moet ik dan eerst elke andere persoon op aarde, elke zandkorrel, elk zuchtje wind ontmoeten en laten resoneren in mezelf? Schilderen is vrijheid. Vrijheid is me dierbaar. Ik wil vrij zijn, vrij om te leven, spelen en werken waar ik maar wil. Met wie ik wil, hoe ik het wil. Vrijheid is creëren, zonder verwachtingen, zonder oordelen, zonder restricties. Zolang er mensen zijn, zal er creatie zijn. Kunst is van alle tijden. De kunstenaar is geen zakenman. De kunstenaar is geen zakenman. Het is enkel de mens die zich niet wil conformeren aan de massa. Die pure vrijheid wil leven en deze pakt om zijn passie te volgen. De kunstenaar kijkt naar wat hem bezielt en geeft gevolg aan deze interne drive. Het klinkt cliché, maar iedereen is een kunstenaar. Luister naar je drive. Negeer de massa. Verzet je tegen onrecht. Het is je plicht. Als mens. Als schepper. Gebruik je intentie als kompas en als doel om je eigen wereld vorm te geven. Het onrecht om ons heen is overweldigend. Maar meegaan met de massa, met de mediahysterie, met de angst. Het maakt dat je er alleen maar mee gaat vereenzelvigen. Gedachten zijn krachten. Gedachten zijn krachten. Intentie, daar begint het mee. Verzet je tegen onrecht. Niet met weerstand, maar met liefde. Denken staat boven de materie. Denken controleert de materie. Denken heeft een grens, maar liefde is allesomvattend. Vanuit liefde is alles geschapen. Van dualiteit naar eenheid. Vanuit het denken naar je hart. Mijn leven is een kunstwerk. Het gaat over vrijheid. Over mijzelf, die mijzelf wil leren kennen.